Welkom bij de vierde en helaas laatste aflevering van het Proevenementjournaal. De zondag traditiegetrouw, de familiedag. Een sfeervolle dag onder een stralende zon. En we gaan even langs bij ook nog de laatste nieuwe standhouder, Invite. Jacob, de eerste keer op het Proevenement. Wat brengt jullie naar het Proevenement? Nou ja, je bent hier op de laatste dag. Het brengt ontzettend veel leuke dingen, maar vooral ook een schorre stem. 4 dagen, echt super spektakel. Maastricht mag er trots op zijn dat er zo'n gaaf event is. Ik zei in het begin van de week eigenlijk van, nou, het gaat vast voelen als 4 zware dagen. Maar het voelt als een beetje vakantie. Het woord vakantie trek ik eruit. Het is serieus hard werken geweest. Maar je vindt het prettig in deze omgeving, want er zijn toekomstplannen in deze regio. Ja, nou ja, eigenlijk vorig jaar geboren als een grapje om naar Maastricht een keer dit te doen. Ook heel veel mensen vroegen het. Het zou leuk zijn als je het een keer gewoon gaat doen. Nou, een goede vriend van mij, Yves, die zei oké, ik ga met je meedoen. En zo is het ontstaan. In IJsden, even net buiten Maastricht, een klein kasteeltje, gaan we omtunen tot een nieuw restaurant, hotel. Maar Maastricht is een beetje het België van Nederland. Gastronomisch. Mensen zijn enorm bezig met het verteren van elkaar, maar ook vooral met dit soort waanzinnige events, wat al 40 jaar een super beleving is voor veel mensen. En vanmiddag werk je met enkele toppers uit de regio samen. Ja, ik zeg al jaren 2 toptalenten, maar ik ga vandaag voor het eerst zeggen, ze zijn geen talenten meer. Ze zijn zo langzamerhand gevestigde orde, zeker in Limburg, maar ook in Nederland. En dan hebben we het over... Ja, dan hebben we het over Robin van der Bunt en Guido Braken natuurlijk. Jorrit, jij kreeg vanuit het Struiscomité een vraag voor een speciale opdracht. Wat was dat precies? Ja, ik werd benaderd om een chocolademunt. Dat was het eerste betaalmiddel van het Proevenement. Om die iets groter te maken en dan van chocolade. Dus daar zijn we mee aan de slag gegaan. Hoe pak je zoiets aan? Hoe gaat zo'n proces? Ja, dat was wel bijzonder, want je gaat dus eerst vanuit die munt ga je een 3D-scan maken. Dan vervolgens wordt daar een negatief van gemaakt. En dat wordt daarna in siliconen gedrukt. En dan kan je daarna die siliconenman, als die uitgehard is, dan kun je die vullen met chocolade. Laatste middag aangebroken, laatste dag van deze editie. Hoe is die tot dusver gelopen? Nou, over het algemeen kunnen we praten over een zeer succesvolle editie tot op heden. Uiteraard zijn de weergoden ons in de eerste 2 dagen, die waren niet zo met ons eensgezind. Er viel enorm wat regen uit de lucht en dat heeft ook wel wat uitdagingen met zich meegebracht. We hebben een momentje gehad dat we een stroomstoring hadden. Maar dat heeft zich opgelost, dus daar heeft eigenlijk niemand iets van gemerkt. Op het gebied van veiligheid spelen jullie altijd... Belangrijk is natuurlijk, spelen jullie ook echt op in. Hoe is dat verlopen tot op heden? Ja, dat is een heel erg belangrijk aspect. We hebben op het plein iedere dag 70 vrijwilligers rondlopen die het glas ophalen. En dat heeft zich eigenlijk wel geresulteerd in hele schone pleinen. En dat zien we in de ochtend ook, want alles is al weggeveegd. Andere ontwikkelingen die zich positief ontwikkelen? Het gebruik van de QR-code is echt ingeburgerd? Ja, inderdaad. Ja, we zijn natuurlijk, een digitalisering is ook een verduurzamingsslag. En we hebben het nu echt gemerkt, dat weet ik toevallig vanochtend van onze financiële afdeling, dat de QR-code gewoon echt goed gebruikt wordt, zowel thuis als hier bij de oplaadpalen. Tot slot al iets bekend over de opbrengst? Of wat zijn de eerste voorspellingen, verwachtingen richting de goede doelen? Nou, je ziet dat ik een grote smile op mijn gezicht heb, dus tot op heden lopen we voorop ten opzichte van vorig jaar. Maar uiteindelijk is het helemaal niet belangrijk wat we ophalen, wat er in de kassa zit. Het is veel belangrijker dat we het geld ophalen voor de goede doelen. We hebben dit jaar maar liefst 85 goede doelen die zich hebben aangemeld. Dus na het Proevenement maken we de financiële opbrengst balans op inderdaad. En dan gaan we kijken hoeveel we aan de desbetreffende goede doelen kunnen schenken. 40e editie van het Proevenement, jullie tweede keer op het Proevenement. Hoe beviel het tot op heden? Ja, eigenlijk heel erg goed. Vorig jaar hadden we een wat kleinere stand, het was het eerste jaar, moesten we overal een beetje aan wennen.
zoals ze dan Formule 1 wereld noemen, het circuit even verkennen. En dit jaar zijn we eigenlijk aan het knallen met een hele grote stand en heel veel eten, lekkere cocktails, heerlijke wijnen. Het gaat heel goed. 40 jaar geleden was u nog niet volwassen, maar toch aanwezig. Ja, 40 edities geleden was ik 11. Ja. 40 jaar later staat Voyacek Wijnen er nog altijd. Ja, je ziet altijd more or less op dezelfde plek. Alhoewel we in de eerste 8 jaar hebben aan de andere kant van de plein gestaan. En ook vaak in samenwerking met Klauwers en zo. Tot nu toe, de 40e editie, niet te klagen? Nee, dus zelfs een beetje meer met het oude Preuvenements-gevoel, zal ik maar zeggen. Vooral overdag. Je ziet ook best wel veel oude bekenden. Er zijn echt veel mensen, daar heb ik mezelf in vergist, die al 20, 30 jaar hier naartoe komen. Misschien wel 40 jaar sommigen. En die zich hier ook echt op verheugen. Dus het evenement heeft wel echt een plek in de agenda. Ja. En een verbindende factor. En een verbindende factor. Ja, het is wederom fantastisch. We genieten nog met z'n allen en ja, het is weer een ouderwets Preuvenement. Nou, heel eerlijk moet ik zeggen dat het elke dag eigenlijk een beetje leuker wordt. Waar zaterdag de toeristendag was het eigenlijk gewoon de leukste dag van het hele Preuvenement tot nu toe. Dus elke dag weer leuker geworden. Ja, dames en heren, het moment van waar je weet dat het gaat komen is aangebroken. Het einde van het Preuvenement. En dat wil ook zeggen het einde van de Preuvenementjournaals. Maar wat een top jubileumeditie was het. En één ding weten we zeker. Volgend jaar, de 41e editie, zijn we weer erbij. Tot volgend jaar.